Jan Koevoet, is het nou eigenlijk toch wel een beetje die feestelijke zanger of die hele serieuze zanger? Want van alle markten ben je wel een beetje thuis, Jan. Ja, ik denk een combinatie. Meestal toch wat meer rustige nummers. Maar tegenwoordig ook de feestelijke nummers. En het hoort er gewoon bij. Degene die nu gaat uitkomen, dat is inderdaad gewoon echt een feestelijk nummer. Je kunt zeggen ook een carnavalsliedje. Met de muts in je wind. Met je muts in de wind. Dat is de nieuwe single. En mensen die mogen zelf bedenken wat ze van vinden. Het is een carnavalssingle en daar heb je gewoon helemaal gelijk in. En het is misschien een beetje een dubbelzinnige titel. Maar het is een heel net liedje. Heel net liedje. Brabanders die vieren carnaval. Ja, en ook Jan Koevoet. Het is niet zoals voorgaande jaren meer. Het is toch wat een beetje rustiger geworden. En het is vaak met carnaval toch optredens die je doet. En die combinatie is heel leuk. Hoe ben jij verkleed dit jaar met carnaval? Heel divers. Soms ben ik gewoon heel simpel met een hesje, gewoon in een zwart een hesje erover. Maar soms ook in een jas, een carnavalsjas, een hoed op. Maar ook een beetje rare jas. Heel divers.